Yo, kijk eens, leuk dat jullie kijken naar deze gloednieuwe video. Ik ben hier met Quinn. Maar wacht. Ik laat een nieuwe videospinner van mij laten zien. Gabi, die heb ik al op YouTube laten zien. Kom maar naar voren. Maar voor als je hem nog niet hebt gezien. En ik laat die van Quinn zien. Ja, mag het? Oh. Nee, dit is... Laat hem even goed zien in het licht. Deze. Wacht. Hou mijn fidget spinner vast. Dankjewel. Kijk, als ik hem nou even hier neerzet, zie je ze goed. Maar ja, hier twijfelde ik aan, want we hebben hem in dezelfde winkel gekocht. Of deze. En deze haalt hij een stuk of 5 keer in, deze. Deze doet maar een stuk of 30 seconden. Deze van mij doet het zo lang. Die doet het een stuk of 3 minuten. Nee, iets langer. Ja, ik denk 4 minuten hoor. 4 minuten en een half. Nee, wacht, 4,5. Mijn volgende video zien jullie als ik in Spanje zit. Wanneer zit jij in Spanje? Ik zit zondag in Spanje, want normaal doen we altijd 1 overnachting en ik ga morgen weg. Normaal gaan we altijd 4 uur, 2 uur of 3 uur. Hij zit in Spanje en ik ga als ik wegga. 6 uur. Nee, wacht. Als hij terug van school komt morgen. Ja, hij zit nog op school. Ik lekker niet. Dus maandag of vrij. Dan komt hij. Als hij dan terug van school komt. Vrijdag. Maandag. Als hij terug van school komt. Ben ik de Eiffeltoren al tegengekomen. Doen jullie het dan in 1 keer? Maar wij gaan in Spanje samen ook nog een video maken. Want hij gaat zondag naar Spanje en hij komt woensdag aan. Klopt. Maar deed toch ook altijd 1 overnachting? Ja, nee, 2. Ik altijd 1. En dit keer is de eerste keer 2. Nee, niet de eerste keer, want ik ben er al 80.000 keer geweest. Volgens mij is dit de achtergrond. Is volgens mij ook in Spanje. Ja, dit is ook in Spanje. Dit is het strand waar wij meestal naartoe gaan. Niet altijd. Meestal. Oh. Kijk. Wow, ik sta trouwens op die poster. Kijk, ik ga hem even laten zien. Waar sta ik? Even zoeken. Er zijn zoveel mensen. Ja, ik kan het even niet laten zien. Ja, wel. Ik geef niet op. Nee, ik kan me echt niet vinden. Boer. Maar dat is wel mijn parasol. Kijk, die groene, ik weet niet of je die... Die groene is mijn parasol. Ik zie mijn vader daar ook staan. Dus dan moet ik daar wel ergens in de buurt zijn. Of ik zit in de zee. Oh, dat ben ik. Denk ik hoor. Kijk, deze vrouw lijkt net heel lang of man. Zagen jullie het? Ik weet het niet zeker. Maar ik denk het wel. Zo'n mooie fidget. Maar voor de duidelijkheid, ik dit gewoon. Ruilen? Nee. Ga ik niet. Wou net zeggen, ga ik niet. Ga ik niet. Maar weet je wat er bij YouTube komt? Ik heb deze... Wacht heel even. Ik ga hem er heel veel afdraaien. Volgens mij heb je grote kogel. Je hebt best grote kogellagen. Mini kleintjes. Oh ja. Zo spint hij echt niet lekker. Kijk op de tablet. Je zag net zo. Zo snel gaat hij, ja. Dus de volgende video checken jullie maar lekker in Spanje. Zondag voor hem volgens mij. Of Nou, wanneer we elkaar tegenkomen. ik denk donderdag. Donderdag. Ja? Oh, We komen meerdere keren, hè? volgende week? Denk ik. Donderdag.
weet ik veel, ja. Ik denk volgende week. Maar kijk, Ik denk volgende week donderdag. zie je dat? Snel. Ja, bij mij is dat niet zo. Omdat die van jou helemaal rond is. Ja. Hang voor je. Echt, hè. Doet het pijn? Nee. Deze ook niet. Maar dit is natuurlijk niet alles. Anders duurde deze video maar 5 minuutjes. Oké, Gabi, dit was het wel. Bye, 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 bye. Koeienvlees.